Ik heb nu met een wethouder van cultuur gepraat. En, nou ja, maar er is naar mijn gevoel nog niet zo heel veel van uit voortgekomen. Ronald Spiessens gaat in oktober stoppen met het Koekoeksnest in Nieuwvliet en zoekt daarom een nieuwe bestemming voor al zijn instrumenten en kunst. Het huidige plan, om ze in zijn eigen tuin tentoon te stellen, lijkt niet te gaan slagen. Deze tuin is al aangegeven dat deze tuin, dit stuk grond, niet in aanmerking komt voor ontheffing. Dat is hetgeen waar ze mee begon. En nou ja, dan wil ik ontheffing krijgen, dan zal er toch een alternatief moeten komen. En wel voor 28 augustus, want dan wordt er gehandhaafd. Dan moeten de containers weg. Hoewel steun vanuit het college al eerder niet geuit werd, had Ronald toch hoop op een andere uitkomst na het gesprek met wethouder Patricia van de Vijver. Nou, dat was om te kijken of we tot een vergelijk konden komen. Of ze toch, dat je een beetje van elkaar weet waar je het over hebt. Ze was nog nooit in het koekoeksnest geweest, dus dat was een mooie gelegenheid om daar een keer even een rondleiding te geven. Ik denk dat ik misschien de wethouder aan tafel had moeten zitten, ja, planologie onder zijn bewind heeft. Zij zei gewoon, heb een aangevraagd en de tuin is geen optie meer. En dus moet er een alternatief gaan komen. Maar wat? Nou, dat is dus de vraag. Ik werk nu 6-7 dagen in de week met het koekoeksnest. En daarna, ja goed, het is gewoon hoogseizoen. En ik kan ook weinig tijd vrijmaken om achter een alternatief te zoeken. Ik ben trouwens al een jaar bezig om alternatieven te zoeken. En ja, maar het schiet niet op. Het schiet gewoon niet op. Maar ja, goed, ik zal het ook nog verkopen. Dat zal misschien ook nog wel het een en ander opbrengen. En nou ja, dan is het toch net zoals de vorige keer zei, geloof ik. Hè. Dan wordt het een campertje en op vakantie naar Italië in het voorjaar.